Dus we zijn nu op de 14 weken. Wat zeg je? Ik heb me voorgenomen om vanaf nu weer echt... Ranzige shakes te drinken. Ja. Nou, die hoef je voor mij niet te maken hoor. Ik maak ze zelf wel. Deze is echt lekker schat. Hallo, good morning allemaal. Het is weer maandag. En ja, ik weet het. Ik moet me nog even helemaal opfrissen en zo. Maar hier is Bart. Morgen. Ze zijn altijd zo waterig bij jou. Een beetje te waterig, want te dik. Ik maak mijn thumbnails. Je weet wel, dat beginfotootje die je te zien krijgt op het YouTube-kanaal bij de video's. Die maak ik in PicMonkey en soms ook in Canva. Ja, weet je, dit is heel handig, want dat sleep je er zo in. En dan, hup, dan pakt hij gewoon automatisch steeds de foto die je wilt. En dan ben je alweer klaar. Maar goed, er zitten dus een aantal dingen in die ik niet helemaal lekker vind werken. Namelijk, je kunt er gewoon net even iets minder mee dan met PicMonkey. Met PicMonkey kan je namelijk lijntjes om je letters doen. Je kan er gewoon net iets meer, iets meer creativiteit in kwijt. Maar, ook met PicMonkey zijn er weer een aantal dingen die niet kunnen. Je kunt bijvoorbeeld de letters, althans mij is het nog niet gelukt, niet dichter bij elkaar zetten of verder uit elkaar. En soms dan, als je via dit een achtergrond instelt, dan krijg je die niet meer weg. Dan moet je je hele design opnieuw beginnen. Wat dus ook al heel vaak is gebeurd bij mij. Maar goed, ik ben in het weekend al bezig geweest met thumbnails maken op mijn laptop. En dan... geef mij dat de tijd om weer even na te denken of ik het nou echt mooi vind of niet. Sla ik het even op. En dan ga ik later kijken en denk ik toch weer, nee, moet toch weer anders. Dus nu ben ik weer opnieuw bezig. En ja, het is soms wel beter om het heel even de tijd te geven om over na te denken. Want weet je wat het is? Anders. Dan zit ik straks weer continu te wisselen. Zo, daar ben ik weer met een nieuwe zwangerschapsupdate. Vorige week was ik heel erg moe. En ik ben nog steeds heel erg moe. Of het nou echt komt door de zwangerschap. Of dat ik gewoon een mega druk weekend heb gehad. En best wel veel aan mijn hoofd heb op dit moment. Dat weet ik niet zo goed. Zou een beetje een mix kunnen zijn, denk ik. Ga ik vanuit dat het gewoon is. Maar goed, ik red het allemaal nog wel. Ik moet alleen gewoon heel even af en toe wat rust nemen tussendoor. Mijn lichaam voelt ook veel warmer. De douche hier in huis is te koud. No. En ik heb 's ochtends echt een douche nodig om wakker te worden. Jongens, ik mag ook al bijna geen koffie meer. Geef me dan in ieder geval een warme douche. Maar wat wel leuk is voor de zwangerschapsupdate. Kijk, dit boekje. Die heb ik van Kirsten gekregen. Die wilde ik heel graag. En daar staat in hoe het met het babytje gaat. En ik heb hem ook even ingevuld. Dus we zijn nu op de 14 weken. Dat betekent dat de baby 8,5 centimeter lang is en ongeveer 60 gram weegt. En het krijgt zelfs al herkenbare familietrekjes. Omdat de hoeveelheid bloed in je lijf wel 50% kan stijgen, heb je extra ijzer nodig. Dat haal je uit vlees, abrikozen, spersiebonen. Spinazie, kidneybonen, linzen... havermout, ontbijtgranen en appelstroop. Nou, daar gaan we maar. Spersiebonen heb ik in het eten vanavond, dus dat komt mooi uit. Linzen kan ik ook wel even erbij doen. Havermout heb ik vanochtend gegeten. En appelstroop, dat ga ik kopen. Ja, lekker. En dan even antwoord op mijn vragen. Als je het leuk vindt om dat te lezen, dan moet je de video maar even stopzetten en dat lezen. En dan gaan we nu verder naar de buikupdate. Je ziet het niet zo goed, omdat deze legging best wel strak is en die houdt de buik dan een beetje in. Maar ik zal hem even naar beneden doen. Zie je, het is echt zo'n een puntig buikje. Naar mijn idee heel anders dan dat het bij Yola was. Er zit echt een puntje. En dan heb ik nog iets anders heel leuks om te vertellen. Want... misschien weten jullie wel dat we natuurlijk ook een NIPT-test hebben laten doen. Dat betekent dat er bloed is afgenomen van mij en dat er dan wordt gekeken naar de chromosomen. Oftewel of er een kans bestaat of een verhoogd risico is op syndroom van Down. En de uitslag was... yes, dat er niks aan de hand is. In ieder geval niks gevonden is, dus geen risico. Dus we zijn hartstikke blij daarmee. En weer een stapje dichterbij...
naar een gezond kindje. En echt, ja, het voelt zo fijn dat alles steeds meer reëel wordt en goed lijkt te zijn. En minder spannend qua wat er allemaal... Ja, er kan natuurlijk nog steeds van alles zijn. Daar wil ik niet eens over nadenken. Maar ja, gewoon het feit dat het gewoon steeds allemaal goed is, dat, ja, dat doet ons wel heel erg goed. Weer even bewegen. Heel raar. Ik heb vet veel gevreten dit weekend, maar iets is afgevallen. Of het komt omdat het nu ochtend is. Vorige keer heb ik in de middag gewogen. Bart had al boodschappen gedaan, maar ik heb dus nodig een paar dingetjes die hij niet met meegenomen. En appelstroop, dat is dus goed voor ijzertekort. Oh ja, en degene die dit heeft gegeven, de tip voor preventief antiluizen spul. Dankjewel voor de tip, ik heb het gekocht. Jee. Oké, ik heb met dingen met ijzer, spinazie en appelstroop. Hallo, mag ik er langs? Oeh, die kijkt me echt heel eng aan. Hey. Jola. Ik ben wasplank. Ja, we gaan weer de brug op. Zie je later. Ik ben zilvervliesrijst aan het maken, spessieboontjes, bamboe. En linzen heb ik. Zo, Jola ligt in bed. Die moest ik helemaal insmeren met het luizenspul voor de zekerheid, preventief. En daarna afdouchen. Dus ik ga nu naar yoga. Yes. Zo, ik ben weer terug. Zoals ik altijd zeg, yoga was weer heerlijk. Ah, het is jammer dat ik het eigenlijk nooit echt kan filmen, maar... Natuurlijk ook wel logisch, want er staan natuurlijk heel veel meer mensen in de zaal. En ja, ik weet niet, ik vind het toch een beetje apart om dan zo mijn camera neer te zetten. Ik neem aan dat die mensen het niet zo leuk vinden om met yoga gefilmd te worden. Dus, maar wie weet dat er ooit een keer een hele lege les is of zo, dat ik het kan doen. Anyway, ik ga naar boven, want ik ga in bed liggen, want ik ben heel erg moe. En het is nu bijna 10 uur. En ik ga nog even een serietje kijken. Namelijk Penosa, want daar was ik gisteren bij in slaap gevallen. En Meisje van Plezier wil ik ook nog verder kijken. Dus, dankjewel voor het kijken voor vandaag naar de vlog. Tot morgen maar weer. En niet vergeten te abonneren. Het is gratis. Doei!